Hey, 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 buenas tardes, guten afternoon, guten Nachmittag. Es van hier een zeer schöne dag. Ik geloof dat es van hier de 2. oder 3. Oktober. Aber immerhin. Weet je nog, eerst als je opwassen, da wordt Broodvaart gemerkt, Sippelvaart gemerkt, verschiedenste Vaartworten gemerkt. Zum ersten mit Everschatten, wo das mit umging. Das schmeckt schein. Sippelvaart über Itschakken oder mit Schobeln, irgendwo. Nu werden wir wat merken, dat nennt sich Hot Chili Oil. Heetet Chile Oil Vaart. En de Mexikaner brokken dort, de Chinezen, de Chinese, die brokken dort, irgendwo wordt dat gebrokt. En dat essen met heetet, met spezie, met heetet. En dat hij irgendwo brokken, even vrijnake, even Schobeln, Itschakken, Pizza. Wo immer je wel met spezie even gaan, doe je dat even schaden. So, ik heb nog helemaal gemerkt en ik heb nog helemaal geschmeckt. Aber mir sagt, dat het schijn schmecken, so ik wil dat niet merken. En nu word ik bezig wat we te brokken. En dat is zeer einfach te merken. Nou, maar nu kijkt je mal wat we door worden te brokken. Hier hebben we een koffel schmutz, oder oil. Zo'n schmalk wat er niet geschmeckt heeft. Je kan canola oder corn oil oder ik heb van die avocado oil. Je kan olive oil brokken, maar dat wordt er vielleicht een beetje anders geschmack brengen. Maar hier hebben we zo'n peperkenner. Zo'n pepperflakes, wat ze aan pizza napdoen. Die hebben we saus, eetlepel. En hier hebben we wat we namen onion flakes. Dat zijn zo'n geschälberde Sippeln. Daar hebben we 2 eetlepel, zo'n stokmank. 2 eetlepel, 2 tablespoon onion flakes. En hier hebben we 3 teen chesnek, 2 cloves garlic, sehr fijn gemerkt. En hier hebben we paprika. En paprika willen we 2 theelepel, 2 teaspoons paprika. Hier hebben we zout. En daar willen we 1 theelepel zout brokken. En hier hebben we zo'n sesame seeds. Dit is zo'n zoetig, wat ze einzeln op zo'n klops 2 bakjes hebben. Sesame seed. Dat is 1 theelepel heb van dat. En hier hebben we dan sojasaus. Salsa de soja. En daar willen we dan 2 theelepel te brokken. Nu gaan we afhangen. Oké, hier heb ik de krak opgeschreven wat je er alles maakt maken. En ik heb je gelezen dat en proeven dat. Here's all the ingredients for that hot chili oil. Hope you like it. Okay, het nächste wat we worden doen is we dat vat ophetten bij 330 graden Fahrenheit. Next thing you know, we're gonna heat up the oil at 330 degrees Fahrenheit. Okay, nu we de spices and all the ingredients hier aan de kam down. En dat wordt het zeer degraderen. Het enige wat we er niet maken worden is dat sojasaus, salsa de soja, dat wordt we laten. Nu wordt het plus zeer fijn degraderen en dan zijn we uit voor het vaat. Oké, hier is dat vaat, 330 graden Fahrenheit. Nu kijk je maar wat op, president. Dat is voets. En dan dat zeer degraderen, dat zeer fijn degraderen. Maar ik zal van een beetje nu te laten. En dan worden we dat sojasaus nog maken. En dan is dat eruit. Dat is dus zeer einfach. Ik ga er dan een glasje nemen. En ik heb net gezegd dat het immer eruit verlang. En weet je wat, dat smaakt je ook een beetje, waar het een beetje zout veelt en dan je dan een beetje meer zout neemt. You taste it, if it needs salt, you add a little salt. Oké, daar heb je dat. Hot chili oil, heetet Chile oil. Dat hij even vrennig, kiekje, schobelen, itschakken, pizza, wo immer je dat wel even schappen. Sogar als een frühstück waar je wel een beetje, je bruine eier, fingereerde eieren, anders even eier, wat tortillasnap, op sandwiches. Dat is voor alle wegen goed. Dat hij ik heb net zaten, dat helpt voor maanden ver. Eerst een tijd neem je dat meer uit. Neem je dat, schalt je dat eenmaal op en dan met een lepel en aan, schapen er iets voor even. Ik kan meestal liever bij de pizza gebakken, wat dat doe even. We willen van der vielleicht nog een maaltijd meer, dan wordt dat doorbroken. Woep, proef dat. Ik geloof, dit wordt je niet leuk zijn voor die mensen wat door spicy, of spiciet leggen. Dit is de antwoord. Nou ja, we worden mal een beetje proefstaat maken.
Wir haben hier Sourdough Bread, so ein Süderdeegbrot. Habe ich gestern frisch gebakt. Ich hatte laatste jaar neu geklapt mit Süderdeegbrot. Habe sehr fein gelegt und habe sehr schön geschmeckt. Und nu ons die, ich dachte, ich würde ein bisschen Proefstijd machen. Met een snee brood en dan dat heet Chile oil. En dat brood te aandoen, ik wil niet zeggen, dat heet zich vielleicht fraam, maar dat schmeckt sehr, sehr schön. Nu ons die snee broodjes opwarmen. En daar wil ik dat weten wat dat wordt schmecken. Ja, we worden een beetje einfach gezet, hier een snee brood, een beetje zo bebreien en een beetje opwarmen. En daar wel we mal schmecken. Ik laat dat wat sehr, sehr schön schmecken. Dat heeft nog ziemlich gehad. Maar ik leg wat neer te proeven. En ik had het al geschmeckt. En ik laat dat wat bloos sehr krak zijn wat de dokter besteld had. Ja, nu hebben we ons dat meest krak warm genoeg gemerkt hoe we het lijken. En daar wel we dat schmecken. Wat we hier hebben we Süderdeegbrood, sourdough bread. Dan dit hot chili oil. En dat plus en dokken ze staat, check them al. Van die leven Süderdeegbrood smaakt schijn met butter, dat deed ook. Maar dan met zo'n stit. Halleluja. Knop hat das Kriegkopf, der eat your holy force. Zoek proef dat op. Dat smaakt ergens waarschijnlijk. Woehoe! Yes, wir haben diese Welt nicht sehr lange Video gemerkt. Haben er nur Druck bieten, alles wird abbrechen, weil er kalt wird oder Witterjäuf. So, ich hoffe, ihr interessiert das kleine korte Video. En moet zijn wat de nächste week wordt doen. Mag God je zegenen en harten schijnen werken eng. Reden we het nächste Mal van. Schtrucklaunt, Buena Vista.